Ritme en melodie. Het binnen de haardingrediënten van een muziekstuk. In aflevering 1 van Link Extra Muziek hebben we het gewoon over ritme. Deze aflevering gaat over melodie. Wat is dat nou eens? Melodie. Klank in beweging volgens een bepaald systeem. Klank in beweging volgens een bepaald systeem of een structuur. Dat is voor mij een melodie. Maar dat klinkt natuurlijk heel verstandelijk. Maar er komt ook nog natuurlijk een element bij, een gevoelselement bij. In feite is een melodie een stuk taal. Dus die gebruikt die taal, die vorm, om een emotie over te brengen naar een ander toe. Of om te laten horen wat je zeg maar, graag wilt vertellen met je melodie. Ik vind altijd eerst is dat ritme en dan vult dat in met toon en dat is de melodie. Zonder ritme is het eigenlijk ook je melodie. Met andere soorten dans wordt veel meer de ritme, de beats wordt gebruikt. En bij ons is het meer een vloeiende lijn in delen, frases. Net als de melodie heeft een bepaalde boog. En zo maak je de dans ook in die boog. En daar stopt het en dan begint de volgende melodie. De magie van een melodie is emotie. Dat is van een melodie, dat is die blijkensfeel of dat is die verdrietigensfeel, of weet ik veel wat. Maar dat is gewoon een stukje, dat kun je net beetpakken, dat is magisch. Voor mijzelf geldt dat melodieën die ik heel mooi vind, dat zijn melodieën die iets met mij duggen, die een bepaald gevoel bij mij oproepen. Ja, wat mij aanspreekt. En dat is natuurlijk voor iedereen heel verschillend. Ik denk dat ook de kunst is van, als je muziek maakt, is wat wil ik nou graag de ander laten horen en hoe kan ik dat vertalen in mijn geluid, in mijn muziek. Zo is de dans in feite ook in elkaar. Als je een melodie hebt, dan ga je met de melodie mee. Je beweegt met de melodie mee. En daardoor ga je makkelijker dansen. Ik denk dat de melodie ook aangeeft hoe je je bewegingen maakt. Dat je met de melodie meegaat. Ik maak thuis mijn oefeningen of de dansen op de melodie. En daar heb ik een bepaalde emotie bij. En als die emotie in de les anders voor doet komen bij de leerlingen, dan verander ik het vaak ter plekke. Vrolijke dansen nodigen uit tot vrolijke bewegingen. En zware geluiden, zoals een mars of zo, of bij een begrafenis, daar kies je weer andere klanken voor. Dus geluid, ritme en melodie en emotie zijn is toch één verbonden geheel, denk ik. Melodie, hoe is dat nou eens ontstaan? Als we naar de geschiedenis gaan, krijgen we daar net een duidelijk antwoord op. Er binnen dus geen harde bewijzen, maar we denken dat het uit de katholieke kerkenwaai komt. Jettiet sprutsen de katholieken de teksten van het gebed loert op uit. Maar staat er gewoon wat het praten mooier maken door de badje met toonhechten. Dat dienen ze zodat de teksten van het gebed meer opvoelen bij de meesten. Zo is de Gregoriaanse zang ontstaan. In wezen binnen het variaties rond 1 toonhechten. Als je het meer stemmig gaat maken, dan wordt de aandacht afgeleid van de loop van de melodie. Want dan ga je op de harmonie letten. Terwijl in het Gregoriaans de bedoeling is dat de melodie, de beweging van de zangstem, één wordt met het woord. Dat is eigenlijk het grote geheim en de grote kunst die ik in het Gregoriaans aanwezig vind. Gregoriaanse zang broekt geen toonsoort en is eenstemmig. Maar dat is net het enige.
Het had ook geen maat of ritme. Het Gregoriaans kent geen maat. Een dirigent kan nooit zeggen 1, 2, 3, 4, daar gaan we dus, hè? Dat kan niet. Er zit geen maat in, er zit beweging in en er zit een bepaald ritme in, maar geen maat. Je kunt er nooit op lopen. In de tjerken werd de melodie dus gebruikt om aandacht te vestigen op de teksten van het gebed. Maar kiest hij wel afvregen wat die behoefte naar melodie bij mensen waar komt. Wat had de mens nog met muziek, met ritme en melodie? Op het moment dat je nog in de buik van je moeder zit, is de eerste ritme wat je hoort is de hartslag van je moeder. Dus het hartslag is het eerste ritme waar je mee geconfronteerd wordt. Op het moment dat je geboren wordt, word je geconfronteerd met klank. Dat zijn de klanken die je om je heen hoort en het is gesproken woord. Het zijn de klanken van mensen die tegen je praten. Dus de eerste klanken die je hoort, zijn vaak de lieve woordjes, de hoge tonen. Daar leer je eigenlijk van dat als iemand vriendelijk tegen je praat, wat tegen kinderen dus meestal gebeurt, dan leer je dus dat emoties zoals geborgenheid en warmte en gevoelens ook vaak geassocieerd worden met hoge klanken, vriendelijke klanken. In de melodie van klassieke muziek is het ook vaak hoog. Dat voel je ook. Dus mensen dansen ook boven de grond eigenlijk. Dat heb je dus met die hoge tonen. Als er dan toevallig midden in die melodie een lage toon komt, is het meestal zwaar, is het in de grond. Dus bij mij is de melodie ook dit gevoel van hoge tonen, dan ben je hoog, lage tonen ben je laag. En dat lage geluiden, als je boos bent of zo, die kun je associëren met droevig of met boos of met zwaar. Bijvoorbeeld het zongen voor wat een mem doet voor een band. Dat is zoiets natuurlijks, dat doet eigenlijk elke mem. Dus het zit gewoon ergens in je, het zit in je systeem, dat wij willen een melodie maken. Dat is hetzelfde als ritme. Zeg maar eens naar die Lietse band, naar die muziekje, daar begin ze voor te doen zien. De grondtoon is een G. Als je alleen muziek maakt, dan kan er net zo volle misgaan. Maar als mijn oren speel je worst, dan moeten er wel afspraken maken worden, anders wordt het vals. Als band keppels dus een gevoel aan klanken en toonhichters. Klank en emotie binnen mij verboen. Zo kun je een gevoel hebben bij loerden die het om die heen juist. De wijze waarop loerden een melodie produceren kan een sfeer of gevoel bij mensen oproepen. Zoals angst, blijdschap, spanning of verdriet. De melodieën van buitenaf op straat, blaffende honden, dat het angstaanjagend maakt, dat heb ik me eigenlijk nooit zo beseft. Wel dat het een emotie oproept. Dus de melodie van een blaffende hond word je bang. Dus daar wordt wel emotie mee opgeroepen. Misschien een lachend kind, er zit ook melodie in, daar word je ontzettend vrolijk van. Er zijn heel veel tonen in onze omgeving die uit grondtonen bestaan. Als je er gevoelig voor bent, kun je daar zo je melodie tegen afzetten. Dat is heel grappig. Die melodie, dat is volgens mij iets wat uit jezelf komt. Ik heb wel bijvoorbeeld het rijmt, dat is een ritme. Of de juist bepaalde geluiden boeten, dat zijn ritmes. En volgens mij komt dan de melodie bij die zelf uit. Vanochtend kwam hier een grote dubbelwiek helikopter over van de luchtmacht. En die geeft een donkere toon. Dus voor mij is dat een bourdontoon. Dan zit ik in die bromtoon zit ik alweer geluiden te produceren. Ik heb echt een tijd zitten luisteren naar de verscheidenheid aan klanken die in zo'n storm
dan optreden, hè, dat gaat van een heel hoog naar heel laag. En qua kleur, angstaanjagend tot, goh, wat mooi is dit, hè? Dan komen er van die wervelingen in zijn storm te zitten. Ik heb hier verderop is bijvoorbeeld een boer aan het gieren. En dan hoor je die trekker en die heeft ook een grondtoon. Dan ga ik wel eens kijken op mijn stemapparaatje van welke toon produceert hij. En dan ga ik proberen daar dan mee te spelen. Dus het is heel grappig. Je moet maar, als je je telefoon pakt en je hebt de kiestoon, is dat een A. Eertijds, toen er nog geen orkesten en muziekgroepen bestien, wie er nog geen behoefte aan het noteren van muziek. Later, doet er hield iets meer geerspelen waar tussen verschillende instrumenten, kan de vraag naar afspraken. Er moesten voorwaarden komen om net vals te klinken. Zij is het notenschrift ontstaan. Ommers, als je wist wat de toonlicht is van een lood of instrument, dan kiest de geren speel je zonder vals te klinken. Dan volgt een liedstukje les in toonlichters en intervallen. Hoe octaven, kwinten en tertsen. Ik zal met mijn koor nooit zeggen, we beginnen op een C. Dat kennen we helemaal niet. In het Gregoriaans praten we met do, re en mi. En in het Gregoriaans kende men in de begintijd ook helemaal geen notenbalken. En geen noten die je kon schrijven. Hè? Men had daar vreemde tekentjes voor. En dan wist je zo'n beetje wel ongeveer hoe je moest zingen. Ik pak bijvoorbeeld deze toon. Weet je wel? Dat is een A. Maar als ik nou deze toon pak... Dat is zeker een A, alleen dan ga ik klinktijger. Ja, maar... Zelfde toon, alleen nog die tweede is heger. En zak is nou wel een keer heger. En nog een heger. Nou, dat is een octaaf. Meerdere octaven in dit geval. Dit is de A, dan is dit de kwint van de A. Dus dan is hij zo. Met een heel soort in rock'n'roll broek, dan krijg je dit. Al die kwinten werken. En als dan die kwint hebt, en er doet nog het octaaf van die A bij, dan krijg je het volle akkoord. Trots de tijd heen wien er wel een stuk of 10 varianten van toonleerders. In de westerse muziek ben er eens maar 2 die nog altijd broekt worden. Dat binnen de majeur en de mineur. Het verschil tussen majeur en mineur is goed te jaren en had alles maar emoties te krijgen. Ik denk dat de toonsoort, als je hem in mineur of in majeur speelt, appelleer je weer heel duidelijk aan gevoelens, aan emotie. Majeur, hè, dat heeft emotie mooi vrolijk, hè, blij. Dat is een oorgevoel dan mineur. Dat heeft meer emotie mooi verdriet, bedroefd. Hè. Dat wordt zo dat ik al, hè, majeur en mineur, ja, zo viel het ik. Pak de A, dan maak ik deze toon. Deze, die bepaalt of die mineur of majeur is. Als ik deze toon hier naar beneden doch, dan wordt die mineur. Dat nemen ze een terts, nemen ze dat. Als je een stuk zingt in majeur, in grote terts, dan heeft dat, zeggen we, een opgewekte klank. Een kleur, misschien geel of zo, hè. In mineur, zou ik zeggen, wordt het meer naar jezelf toe. De klank, de kleur. En zou ik het misschien een beetje bruinig maken, bijvoorbeeld, hè, als ik schilder was. Maar in de middeleeuwen had je 10 verschillende kleuren om in te zingen. Dus je had 10 verschillende toonladders.
doet de toetsinstrumenten opkwamen, binnen in de westerse muziek de verschillende noten een lietsbietje aanpast. In wezen binnen ze aanpast met precies gelijke afstanden. Nevens de menselijke stem wie dit namelijk net zo. De sanjemde reine stemming van de menselijke stem wiekt dus nou een lietsbietje af van de sanjemde temporaire stemming van Joodijstige instrumenten. De doedelzek is nog steeds nevens de oude reine stemming en wiekt dus af van de stemming van moderne instrumenten. Als je hem laat klinken volgens de pianostemming. Rein gestemd betekent in feite dat alle tonen zuiver een harmonie vormen met de grondtoon. En dat maakt het instrument als een doedelzak juist zo harmonieus. Op een gegeven moment bij een piano hebben ze ervoor gekozen om alle afstanden tussen de laagste toon en de hoogste toon, om die een mooie gelijkmatige afstand te geven. Dus alle tonen zijn een heel klein beetje opgeschoven, dat je dus de laagste en de hoogste G bijvoorbeeld, dat die ook nog zuiver klinkt ten opzichte van de afstanden en van het octaaf. Melodie is een magisch fenomeen dat verschillende mensen dus op eigen wijze met dwaande binnen. Krijgt als ritme is melodie ook een grote inspiratie voor kunstenaars. Klassieke dansers beroepen melodie en net ritme om op te dansen. Maar duidelijk is dat melodie als net van ritme skiën kist. Ze binnen mij verbonden. En ritme en melodie together bepalen een stuk muziek. Het enige wat er dan nog bij komt is het sanjemde arrangeren. Dus als het te plak zetten van de melodieën en ritmes, dan in een harmonisch geheel. Wat daar al een keer nog bij te zien komt, dat zullen we in deel 3. Harmonie.